Arune Man die verleert Cambuur in eigen huis met 3-1 van Veendam. Daar willen de spelers zo vlug mogelijk van revancheren. Netjes steende die goede intenties slag het Cambuur daar net in. Het is een minne eerste helft, maar alleen een liedskansje van Juri Roze. Oebele Skokker die op de bank zit, zocht wat er ontbreekt. Een hele prille. Maar ja, dat weer de oude van mij niet, denk ik. En het laatste beetje, het kansen creëren, het echte voetbal, zeg maar. Gewoon, hè, wat je graag spelen wil, maar een prettig plezier. En dat weer gewoon net, denk ik. Dat zocht ook trainer Alfons Arts, die bepaald net tevreden is over het eerste bedrijf. En 5 minuten voor het skoft komt Telstar uit het neert op vastsprong. Serge Hoefdraad krijgt een protte ronde. Hij nooit Wout Drosten in de luren en dan verzocht Dennis Telgenkamp hem op het schot. En zo komt Telstar makkelijk op 1-0. Drosten liet hem eenvoudig uitspelen en Telgenkamp zocht er net goed uit. We hadden afspraken gemaakt. Dat we agressief naar voren zouden spelen. Dat we als team zijnde een goed moment zouden pakken om druk te gaan zetten. Daarvoor hebben we ook een aantal jongens in het elftal gebracht. Dat die felheid en die agressiviteit moesten brengen. En dat ontbeerde er grotendelen van de wedstrijd ontbeerde dat aan. Maar de tweede helft is een stuk beter van Cambuur kant. Er worden een aantal kansen gecreëerd en Melvin de Leeuw is de eerste die dit beziekt. Knap schot, maar krijgt door de goal van Varkenvisser. Dit is Erik Bakker, die vindt op een nij Melvin de Leeuw. Die zocht 2 man bij de goal. Roze en Hemmen, maar ze rennen elkaar in paad. En dan wordt de kans verprutst. Toch miscommunicatie. En dan is het tijd voor Oebele Skokker die in het veld komt. En zo'n beetje alles wat hij docht, smiet gevaar op. Dit is een van zijn eerste acties. Prachtig paaskop Erik Bakker. Maar in de kwartenhoekers zit Varkenvisser. En even later krijgt Skokker zelfs de kans om uit te helien. Maar Naist, hij is actief. Hier op nij, maar de facet komt uit bij Juri Roze. En dan is dit Hens. Ja, zo Juri Roze. Nee, zo het skiesjochter Koekoek. Het is een hoekskop en geen strafskop. Het is lastig te zien in de verhelling. De speler van Telstar van Essen had de hand bij het lichaam. En dus is het misschien wel terjochten dat er geen strafskop komt. Maar het is geen verrassing dat Oebele Skokker uiteindelijk liek maakt. Het prachtige ongeval van Cambuur gaat erom vooral. Van der Laan op Roze. In één keer subtiel terug op Oebele Skokker. En die haalt verwoestend uit. Alle frustratie er even uit? Nou ja, er zit wel wat in natuurlijk. Maar dat is logisch naar Janne. Het is nooit leuk om op de bank te zitten in principe. Hè? Dus ja, dat spelen wel een beetje mij natuurlijk. Denk je achterna net, ja, hier we maar met Oebele Skokker begonnen? Nee, dat vind ik allemaal onzin. Dat is allemaal weer negatief denken en dat doen we met z'n allen te veel. En achteraf is het altijd heel makkelijk oordelen over dingen. We hebben een strijdplan met elkaar afgesproken en er zijn die jongens die op de bank zitten en zelfs de jongens die op de tribune zitten zijn er ook gewoon heel belangrijk in. Dat strijdplan smiet dus uiteindelijk 1 punt op, want Telstar Cambuur eindigt in 1-1.